Kanja. Wat keer mij even koolsje banden doen? Die keer leuken en bal. Dat komt op internet, volgens wij steeds. Ja? Ja, dat komt op internet. Wat is internet? Het is internet! Wat keer mij even koolsje band? Die keer leuken en bal. Bal, wat is dat? Een wopper cheese is het. Voetbaltjes? Wat is dat? Wel voetbal natuurlijk. Zo. Ja, voetbal, nee, we winnen van Simone Alexander winnen wij. Die speelt pas niet. Dat was een vogeltje! Special thanks! Nou, wat gaan we doen? Ik ga chillen. En wintersport, snowboarden. En chillen. En nog meer chillen.